Zo, nou, op de heenreis heb ik dus niks opgenomen, want mijn kaart was vol. Ja, wel leegmaken, niet formateren, dan is hij op een gegeven moment, zegt hij, ik ben vol. Goed, dames en heren, mijn brandstof is nagenoeg leeg. Kut. Aan de deur zo. Ja, precies. Zit er zwaar van, ga niet werken. Nee, hè? Dankjewel voor de aanbod. Jezus, man, wel een mooie klus, man. Nee, dan moet je denken, eigen schuld. Ja, is echt helemaal leeg. Hij is echt leeg, leeg. Ik reed net bij mijn werk weg, ik denk, dat haal ik nog net die paar honderd meter. Ja, jammer, joh. Hier heb een kopje thee, eventjes, wat drinken. Nee, nee, was water, of niet? Nee, dat heb ik niet bij. Ik heb altijd meteen, maar... Dat is goed. Dit is een paar honderd meter. Ja, joh. Kom goed. Ja, sterkte, jongen. Hoi. Hoi. Dat was best zwaar.
Ah, jongens, jongens, jongens. Dat is best zwaar, zo'n motor. Jongen, jongen, jongen. Nou, dit is wel weer een leuk verhaal natuurlijk. Oké, dames en heren. Ook een Pan-European kan zonder brandstof komen te staan als je eigenwijs bent en gewoon niet gaat denken voor tijd. Verdorie. Ik had al twee keer zoiets van, je moet gaan denken, je moet gaan denken. Ja, ja, ik ga zo denken. En we zouden van de week nooit met de kids gaan rijden. Ja, haha. Ging ook niet door. Nou, oké. Dan ga je uiteindelijk vanmorgen weg en dan denk je, oh fuck, ik moet nog denken. Nou ja, nou, dat heb ik precies gered. Er zit overigens een enorme zweetdruppel op mijn zonnebril. Maar goed, dat wassen we de thuis wel weer af. Dat we het geluidjes maakten mijn vader vroeger altijd. Dat doet hij volgens mij nog steeds. Dat zijn de dingen die je dan herinnert aan vroeger, hè? Geen die door een bocht heen of zo, of weet ik veel. Heerlijk. Pa, mocht je dit toevallig zien. Thanks. Dankjewel aan de leuke herinneringen. Oh, and if my feelings start to pressure you. Alright, I will give you time. Oh, for free life. Dat was even lekker. Even een beetje een kutje optrekken. Dat doe je dan niet vaak. Nou, eigenlijk alleen bij dit stoplicht. Het is heel stom. Ik heb dat echt nooit vaak. Maar op geen andere plek eigenlijk. Dat ik een stoplichtprintje hou, behalve hier. En dan is het maar tegen mezelf. Gewoon even, ja, ik weet niet, een stukje optrekken. Voor mijn gevoel nodig deze weg het ook wel een beetje uit. Die gaat namelijk van 50 ineens naar snelweg. En dan vanuit stilstand even. You swept me off my feet, my heart stopped to beat, 'cause you made it, 'cause you made me melt.